Het is een boek, het heet Stanley the Shark. En het is eigenlijk een educatief onderwerp over haaien. Speciaal gemaakt voor de kinderen van de basisscholen. En het is een campagne, dus allemaal in verband met een campagne die Stinapa nu mee bezig is. Samen met DCNE en alle andere eilanden met hun parken. En natuurlijk is het gefinancierd door Postcode Loterij. En we zijn in samenwerking met andere organisaties die ook heel groot zijn op dit terrein. Bijvoorbeeld de Pew Trust. En vandaar dat we ook dus deze boeken ook konden bijvoorbeeld vertalen in het Nederlands en in het papiaments voor de basiskinderen. En het is ook in combinatie met een presentatie in de klaslokaal. En dan krijgen ze dus een soort les, een uurtje les met questions en answers. Dus dan kunnen ze ook interactief vragen stellen en zo. En dat doen we bij alle 8 basisscholen, groep 8. En dan krijgen ze ook de boek van ons. En vandaag zijn we hier bij de bibliotheek. Als intellectuele partner denken we dat het ook heel goed is als we dat aan de bibliotheek overhandigen. Dus vandaag, dat we vandaag hier zijn. Wat is de reactie van de kinderen op de boekjes? Heel erg leuk. Natuurlijk is het een curiositeit voor hun. Ze willen, het is niet iets dat ze elke dag bespreken, een haai. Maar de elementen van de haai, omdat het de top predator is het heel interessant en dat vinden ze heel erg leuk. Kan je iets meer vertellen over het boekje zelf? Waar gaat het over? Wel, het boek gaat over Shark Stanley, dat is dus de actor van het boek, zeg maar. En met zijn vrienden dan leeft hij op het koraalrif. En het boek die eigenlijk die speerpunt, alle punten waarom dus de haai een belangrijke rol speelt in de oceaan. En voornamelijk deze boek gaat over de koraalrif. Dat hebben we dus ook heel veel. En we hebben ook haaien op Bonaire. Dus het is heel mooi om dan de relatie tussen de haaien en onze koraalrif goed naar voren te brengen. Want het is echt heel belangrijk voor de oceaan dat de haai er nog bestaat. Is het boekje speciaal geschreven voor deze campagne? Nee, het is niet speciaal voor de campagne. Het is wel geschreven voor haaiencampagne in het algemeen, over de hele wereld. Want Pew Trust doet campagnes over de hele wereld. En daar wil hij heel graag bijgesloten worden aan bijvoorbeeld campagnes van andere landen zoals die van ons. En in samenwerken met Koninkrijk, want het is allemaal in samenwerking. En ik geloof dat het boek een hele goede impact gaat doen op onze jongere generatie. En dat ze gewoon op een leuke manier meer te weten komen over haaien. Thank you.